Ik wil me even aan u voorstellen. Frans Stoffels van Frans Stoffels Wooncomfort aan de Rijksweg in Wittem. Frans Stoffels Wooncomfort heeft een fantastische collectie meubelen van bekende en ook minder bekende merken in de grote showroom van 2 verdiepingen. Frans Stoffels Wooncomfort gaat vooral voor kwaliteit. Want als je eenmaal boven de 40 bent, zijn comfort en duurzaamheid belangrijker dan ooit. Bij Frans Stoffels Wooncomfort bent u vrij in uw keuze. Vandaar ook het devies van de zaak: ander interieur, jouw stijl. We hebben heel wat positieve reacties gekregen op Ralf. Hij is een van de nieuwe vrijwilligers bij Omroep Krijtland. Zoals ook bijvoorbeeld Linda, de presentatrice van Wat Haste dat Door. Maar er is ook een kabelkrant. En die kabelkrant is op zoek naar nieuwe vrijwilligers. En misschien is dat wel iets voor u. Wat dat werk inhoudt en wat dat precies betekent en welke vrijheid u heeft bij het invullen van bijvoorbeeld de werktijden. Dat allemaal kunt u lezen op de advertentie voor die nieuwe vrijwilligers op de kabelkrant direct na dit regiojournaal. En wat wij in ieder geval te bieden hebben is een hele leuke en prettige werkomgeving. Klopt toch, Ralf? Absoluut. Zeer gezellig. Dus live met Ralf, met Henk, met Paula, met Jan, met Jo en zelfs met Peter in de studio. Dat gaat allemaal werken als u zich meldt bij Omroep Krijtland als vrijwilliger. Hallo beste kijkers, leuk dat u weer op ons heeft afgestemd. We hopen dat onze programma's u deze week ook weer zullen bevallen. We hebben deze week gekozen voor dans, kunst en ons spelprogramma. Nou, we starten met een heel serieus item. Het Zorghotel Herenhof in Mechelen en Stichting Lobstar boden tijdens de herfstvakantie kinderen met kanker en hun ouders een onvergetelijke week aan. Omroep Krijtland liep een dag mee en maakte een bijzondere reportage over dit mooie initiatief. De bekende Limburger Hans Erkers bedacht het 2 jaar geleden. De stichting Lobstar. Die wil kinderen met kanker helpen. In het bestuur van Lobstar zitten uitsluitend mensen met het sterrenbeeld kreeft. En zij willen heel graag kinderen met kanker en hun familie een onvergetelijke vakantie bezorgen. Dat doen ze in de Herenhof in Mechelen. En dat was ook de afgelopen herfstvakantie het geval. De dagelijkse leiding was in handen van Esther en Richard Teunissen uit Voeren. Waarom zij dit werk verrichten, leggen ze nu zelf uit. Wie is Sterke? Sterke is een circusdirectrice die deze week allerlei evenementen heeft begeleid. Zoals naar het Gaia-park gaan, circusworkshops, allerlei workshops in ieder geval. En Sterk heeft eigenlijk een beetje voor de kinderen, is het eigenlijk het aanspreekpunt geweest als zijnde circusdirectrice. Wie is Esther? Esther is een vrouw die in Teuven woont, met lobbes en 5 katten. En Esther is in het dagelijks leven office manager bij Scots. En hoe wordt Esther Sterke? Hoe is dat gekomen? Dat is gekomen, dat is geen makkelijke vraag, maar het is gekomen vanwege uiteraard Stichting Lobstar. Mijn vader was daar voorzitter, die is vorig jaar overleden. En ik had samen met Richard, Lobbes dus, had ik het idee om dat samen zijn rol over te nemen. En dat hebben we niet uiteraard gedaan als zijnde voorzitter, maar wel als, zeg maar, zoals we het noemen, projectleiders van de Stichting Lobstar. Wie is Lobbes? Lobbes is de circusdirecteur van de vrouwen hier. En die heeft het hier voor het zeggen. En Lobbes is
altijd aanwezig. Als kinderen hun willen aanspreken, hem willen aanspreken, dan is hij er. En Lobbes doet vanuit de Stichting Lobstar alles organiseren wat we maar kunnen organiseren om het leuk te maken. Toch? En dan ben je een week, 24 uur op 24, met 25 fantastische kinderen, en sommige vervelende, hè Cas? Bezig. En met 18 ouders. Maar dat geeft zoveel genoegdoening dat je er moe van wordt, maar ook weer energie van krijgt. In die week waren er tal van activiteiten. Vaak samen, maar soms ook gescheiden, om de ouders even goed op rust te laten komen. Zo was er een wijnproeverij voor de vaders, wandeltochten, maar tegelijkertijd voor de kinderen bijvoorbeeld een circusvoorstelling. Of ze begonnen al aan de voorbereidingen van het afscheidsdiner dat ze 's avonds aan hun ouders aanboden. Sometimes we fly too close. We fly too close. Hoe reageerde uw kind? Op deze week? Ze wil niet meer naar huis. Ze wil niet meer naar huis. Wij zagen vandaag een voorstelling van circus. Ja, dan moesten ze vanmorgen oefenen. En de vrouwen gingen bloemen schikken. De mannen gingen een boswandeling doen van 2 uur. En om 1 uur moesten we aanrijden naar Maastricht om chemo te halen. En ze begon helemaal te huilen. Ze vond het niet leuk dat ze weg moest. Maar ja, ze moest chemo hebben. En dat is een teken dat ze het goed naar zijn zin heeft. Esther, Richard, René en alle fantastische vrijwilligers. Na regen komt zonneschijn. Dat is deze week wel uitgekomen. Dankzij jullie belangeloze inzet hadden onze gezinnen de vakantieweek van hun dromen. De ontvangst was overweldigend. We werden er stil van. En dat was nog maar het begin. Het werd een week van niets moet en alles kan. We werden 1 grote familie deze week. Samen wandelen, dansen, knutselen. De tijd ging zo snel dat 1 dag veel te kort leek. De kids hebben genoten en de ouders misschien nog meer. Alle zorgen leken ver weg. We hadden zelfs tijd voor onszelf eens een keer. Jullie tomeloze energie en enthousiasme werkten aanstekelijk voor iedereen. Verdrietige gezichtjes zagen we deze week bijna geen.
Er is een tijd van komen en er is helaas ook een tijd van gaan. Dankzij jullie kunnen we er weer met nieuwe energie tegenaan. Nogmaals heel hartelijk bedankt allemaal. Hopelijk kunnen jullie nog heel veel gezinnen blij maken. Stichting Lopstar is een geweldig initiatief waar wij niet over uitgepraat raken. De kinderhoffamilies. Zoals ik al zei, hebben we een programma-onderdeel waarin dansen de boventoon voert. Na salsa en breakdance vanuit Gulpen is nu het Euregionaal Dansfestival vanuit Vaals aan de beurt. Onze filmmakers maakten de volgende opnames om u even te laten meegenieten. We zijn vandaag in Vols. En in Vols zijn we speciaal voor een Euregionaal Dansfestival. Ook in de 60er en 70er jaren was Vols al het dansmekka van het Krijtland. In 2007 durf ik laten zien dat dat nog steeds zo is. Geniet maar eens even met. Het dansfestival in Vaals werd georganiseerd door Dancefeed uit Kelmis. En het was niet zomaar een dansfestival. Dit festival voor garde- en showdansen toonde aan dat deze dansen niet alleen geschikt zijn voor carnavalszittingen. Op een creatieve manier zijn zowel de dansgroepen als ook de individuele dansers en danseressen een heel jaar lang in de weer om hun beste beentje voor te zetten. En het startschot werd deze dag in Vaals gegeven. En spannend was het voor iedereen, zelfs voor de jury. Zoals de oude wagenmans dansten, zo piepte deze keer de Flintstone-auto van de jonge telgen uit deze echte dansfamilie uit het Heuvelland.
Dit wordt een dansfestival in de Obelisk in Vols. We hopen dat je ook metgenoten hebt van het fijne en mooie dans. Tot de volgende keer. Het is weer tijd voor ons spelprogramma. U krijgt de naam van de winnaar van de vorige uitzending te horen en de nieuwe opgave. Om te weten te komen wat die nieuwe opgave is, vraag ik aan Linda van den Berg. Linda, wat hebben ze dan daar? Als je een hoed koopt en die is te klein of te groot, eerder te klein, dan ga je dus naar de winkel en ga je zeggen op een gegeven moment maak mijn hoed wat groter en dan gebruiken we dit apparaat voor, dat verwarmen we, de achterkant en dan maken we de hoed, die zetten we erop en dan kan die dus dan aan de achterkant door de warmte iets groter gemaakt worden. Dan gaan we dus dit iets uitweiden en dan wordt de achterkant groter. En dan kunnen we dan proberen, als we hem ervan afhalen, zien we dat hij zo bijna 2 centimeter wijder geworden is. Nou, daar zijn we voor. Ik hoop dat je genoten hebt van de vorige keer. Het antwoord was natuurlijk antwoord B. Hoeden vergroter voor veldhoeden. Nou, de winnaar verschijnt onder in beeld. En die krijgt de mooie bierpuil van Gulpener Bier, waar er maar een paar van gemaakt heeft. Beste kijkers, welkom bij een nieuwe uitzending van Wat hast je daardoor? Ook deze keer zijn we weer in Café Allure in Vols. Ik wil mijn toeschouwers hartelijk welkom heten. Ik zie dat zullen allemaal aan het smullen. Natuurlijk ook gespannen. Peter, wie is het ermee? Goed op het moment. Het morgen bieden begonnen met Geetgoot. Ja. Geetgoot. Ja, en Marjan met tegen ook? Oh, prima hoor. Prima, je smaakt toch vlam? Ja, lekker. Goed zo. We hebben ook hier een aparte gast. Dat is Tom Staafs. Tom, doe studeert nog op het moment? Ja. Welke studie deed je daar? International Business and Languages Maastricht. In Maastricht. En wie bevalt dat daar? Ja. Ja, dus ja. je toe voor het Zidam te krijgen. Moest je toe om het Zidam te krijgen. Nou, daarom is het ook hij, denk ik, hoor. Ja. Dat geloof ik, nou. Nou, ook deze keer worden er Peter en Jan weer op stap. Ik ben eens benieuwd wat jullie op straat denken wat dit deze keer is. Kijk, dat kan ronddraaien. Iets van veredelde deegroller of zo? Nee. Nee, dat zou ik niet weten. Dat weet ik niet. Nee. Dat zou ik echt niet weten. Dat kan ik niet thuis brengen. Een massageroller. Ik zou het echt niet weten. Ik ook niet. Nee. Nou, ik zou het niet weten hoor. Misschien voor vloedjes te rollen. Ik weet het ook niet met sigaretten. Nee, ik zou het niet weten. Peter, ik moet ik even gaan sturen met eten. Ja. Wat denkst u dat dit is? Oh, dat weet ik gaan zeker. Ja? Oh ja. Dat zal het eens gaan uitleggen. Dit werd gebruikt in de mode-industrie. In de mode-industrie? Ja. En dat is wel het volgende. Dat noemen ze namelijk een bondpletter. Een wat? Een bondpletter. Meneer Van der Leijden, niet tussen de gelachen, want daar had ik haar ook niet van. Want ik ben serieus bezig met het een en het ander. Uitleggen. Een bondpletter. Ja. Pletter, sorry. Wat is namelijk het geval? Als de 2 stukken bond has, die moeten samen aaneengevoegd worden. Die werden geniend. Geniend, ja. Dus, als dit dus 2 stukjes bond zijn, die gaan dus samen onder het machine. Maar wat gisteren dan krijgen, toen kies op een gegeven moment erbovenop, omdat die samenkomen, dat vel kiest een soort hubbelke. Een hubbelke. Ja. Wat doet hij dan nu? Dan gunt hij dus over dat hubbelke, werd erheen geplet. Moet je ook zo bekijken? Ja, dat is de bedoeling, dat kost jouw energie. Ja. Dan werd dat geplet en wat blijkt dan achteraf? Dan is dat heel mooi glad. Dan draaien ze het dan nemen ze een borsteltje en dan werd dat schön opgeklemd. Dan zie je ook de overgang niet van dat bond. Ah, zo. Dus dit is een doodgewone bondpletter. Een bondpletter. Ja. Nou. Tom, wat denkst u daarvan? Zo doodgewoon zal je het zien.
Weil mijn pap had dat ook geen. Ja? Ja, je nou, dat had het 10 jaar chef en dat deed dat immer zo. Dat het 10 jaar leren. Schön. Wie bedoelt dat nou eens? Ja, kijk dan. Dus met dan- ja? Bijvoorbeeld, jij denkt oesterjaren, hoor. Ja, je bent planten. Toebaksbleer. En dan werden die zo schön laatjemaden zo met dat ding. En dan kunnen ze dat beste rollen. Ja. Ah, nu snap je. Is het echt voor sigaretten? Of voor sigaretten? Nee, alleen voor 10 jaar. Alleen voor sigaretten. Ah, ja. Dus die pap had dat heen. Ja, mijn papa, je nou hetzelfde. Ik kan nog zien dat mijn papa gewoon met het verkeerde gereedschap bezig is. Man. Du weet het dus zeker. Ik denk zeker dat is voor 10 jaar bleert te rollen. Links voor kuilbleer of van toebaksbleer. Geef het mens weer. Ja? Kun je door ons kijken. Nou, ik heb al heel leuke verhalen gemaakt, maar dat klopt allemaal niks voor natuurlijk. Nee. Kump een bakkerij. En echt een koekjesbakkerij. Het is namelijk zo, op een gegeven moment hebben ze een blaadplaat. Ja. En dan leggen ze door de deeg overheen. En daar snijden ze door die koekjes uit. En hier kunnen ze een decoratie op aanbrengen. En dat doen ze met dit ding. Dus dit is een decoratie, dan komen er allemaal bobbels op. Zo hebben ze natuurlijk ook heel andere dingen. Maar dit is eigenlijk een deegroller Voor te versieren. Voor te versieren. Dus daar hebben ze verschillende varianten van. Daar hebben ze verschillende varianten van. Ja. En dit is bijvoorbeeld even voor rubbels te maken. Dat is echt zo. En het is natuurlijk ook nog dat ze die door te drukken, dat ze dat deeg goed in de vorm drukt. Dat is een heel mooi koekje. Ja, en mijn mam, die had zo'n ding. Mijn mam die bakt ook koekjes met Christmas. Die broer ook net zo'n ding. Ja, dat is niet altijd hetzelfde. dat die koekjes van mijn mam net Dit is een bepaald motief. Dat is een roetje tegen te gaan dan, hè? Nou, nee, dat is gewoon... Dat ze net al af en toe een mooie... Huur op. Nou, ik huur, we zijn het niet met elkaar eens. Ja, maar die helemaal toeschouwers hier, die hebben ook wat te zeggen. Die Ja. gaan echt nu eens volgen. Ja, oké. Maar ik heb gelijk, ja. Ach, huur op. Ik denk dat zo gaat huur. Mevrouw, dat kijkt zo ongeloofig. Ja, het klinkt zo. Voor mij is dat raar. Ik geloof er eigenlijk niks van. Alle drie de antwoorden vind ik dan niks. Wenn ich het geloof, dan is het de heer met dat snuitje, met dat snuitje daar. De nummer A. Snuitje, de nummer A. Peter. Ja, nummer A. Ja. En duur dan mevrouw? Ich muss ehrlich sagen, der Nummer C, also für Plätzchen zu backen, liegt mich das Ding wirklich nicht geschickt. Als Frau sehe, kann ich dazu sagen. Und oft der Jung, der Bab von B, von der Jung B, of der Toebaksbleer in der Jaart hat, natuurlijk, jij Leonie. Nee. Ja, niet dat die zelf dit rollen. Dus ik zou ook bij A komen. Dus duur ook voor A? Ja, ik kies ook voor A. Nou, één deel hebben ze gemeen. Het is een roller, dat vinden ze alle drie. Maar denk je dat het antwoord A van Peter is een boomtroller? Antwoord B van Tom staps voor de toebak te rollen? Of denk je dat het antwoord C van Jan is om het deeg met u te rollen? Nou, wil je het? Dan laat het ons weten en stuur het dan naar onderstaand adres. Dan vind je het ook terug op de kabelkrant. En misschien wint u dan de speciale weken van Gulpen nog weer. Nou, dat wordt het voor de tweede keer bij de zending van Wat Hassen dat door. Allereerst wil ik onze gastvrouw bedanken. Dank u wel dat u alles hier zo schön verzorgd hebt. Maar ook onze gasten die vandaag veeltalig aanwezig worden. En vooral onze gast, Tom Staps, bedankt voor die komst. En natuurlijk ook Jan en Peter. Wat ken ik zonder u? En vooral, kijken, bij de nächste keer, bij Wat Hassen dat door. Oude dingen van vroeger, hè? We zijn ook te jong om dat te weten. Of weet dan? Kunst, een niet alledaags thema, maar daarom zeker niet minder mooi. We maakten een clip over de werken van Ger Jacobs, een bekende Limburgse kunstenaar die op dit moment exposeert in Gulpen.
Dit was het weer. De carnavalstijd nadert met rassenschreden nu de 11e van de 11e weer dichterbij komt. Volgende week daarom al de eerste carnavalspecial met opnames van de carnavalsrevue in Vaals. De weersverwachting veel serpentine en confettiregen. En daarom durf ik nu alvast een heel voorzichtig alaaf te zeggen.